3, 2, 1. Hey! Hi allemaal, ik ben Tara. En ik ben Larissa. Wij zijn van Endless Weekend en vandaag gaan wij een fashion challenge doen. Ja, dat houdt in dat wij op zoek gaan in de action naar de meest fashionable outfit, maar ook de meest goedkope outfit. En ik heb er echt ontzettend veel zin in. Vergeet natuurlijk niet om alvast een duimpje omhoog te geven, even te abonneren op dit YouTube kanaal. En laten we nu maar naar de winkel gaan. Alright guys, ik sta in de winkel en ik zie hier allemaal leuke jurkjes hangen. Printjes, zonder printjes. Oeh, dit oranje is ook wel heel leuk. Maar zo te zien moet ik hierboven een beetje gaan rondkijken. Deze rok bijvoorbeeld is super cute, deze stipjes print. Oh my god. Blijf staan. Of zo'n broekje. Deze is leuk. Ik vind dit model ook wel heel leuk. Ik denk dat ik voor deze met de stipjes ga. Die vind ik wel echt heel erg leuk. En dat is echt wel mijn ding. Maar wat ik ook zie is dat er one size op staat. Dat is natuurlijk ideaal. Daar houden we van. Moet je eens kijken naar deze sandaaltjes die ik heb gevonden. Ik vind ze echt super cute. Alleen deze kleur of zwart. Ik denk dat die zwarte ook wel echt heel goed erbij passen. Maar ik vind deze ook wel echt heel leuk. Met die het glinstert zo mooi. En die nude kleur kan je echt met alles combineren. Ja, dat staat minder, hè? Samen. Oh. Hey, dit is ook leuk. Beetje zo'n wat losser broekje. Hey, dit is ook wel fijn. Beetje een soort van comfortabele pantalonachtig broek. En ik heb dus dit broekje gepakt, omdat ik die echt super leuk vind. Maar ze hebben ook deze tas. Dus denk ik samen wel een beetje te matchy-matchy. Maar ik denk dat ik hier nog even een shirtje voorbij ga zoeken. Dit is de overslagjurk. Met panterprint, jongens. Oké, jongens, call me crazy. Ik ga deze toch terugleggen en ik ga voor deze panter. Want ik vind dit modelletje ook super leuk en dat panterprintje natuurlijk. Dus deze terug. Die liggen dus eigenlijk ook op dit super leuke rokje. Dat is dit model, maar dan in deze print. Helaas is die niet in mijn maat, maar deze is echt super leuk. Heel mooi printje. Dit is nu mijn karretje. Ik heb een jurk, nog wat anders en een sandaaltjes, dus ik denk dat we goed zijn. Nou, ik sta nu bij de jurkjes en ik zie hier al een paar leuke dingen. Dit rokje. Deze ziet er ook fantastisch uit, dus dat moet helemaal goed komen. Nou, ik heb hier een super leuke jumpsuit. Met deze print. Dus dat is al sowieso een complete outfit. Dus dat is heel leuk. En ik heb hier ook nog een hele mooie zwarte pantalon gevonden. Die ziet er ook ontzettend goed uit. Dus ik ben heel erg benieuwd hoe deze eruit ziet als ik hem aan heb. Nou, ik wil voor deze combinatie gaan. Het kan een hit worden of een totale miss. Maar we gaan het meemaken. Dit is ook wel echt een heel leuk broekje, moet ik zeggen. En ik heb dus dit broekje gepakt, omdat ik die echt super leuk vind. Dit is ook wel een hele leuke basic. En dan vind ik dit ook wel cute. Zo'n maxi dress. Dit is ook wel heel erg cute. Met die verschillende soorten van. Nou, we hebben de buit in onze tas. Dan gaan we nu naar huis om het aan te trekken. En dan ben ik heel erg benieuwd naar je outfit. 3, 2, 1. Wow. Oké. Okay. Sporty look. Nice. Look, mooi. Ik dacht, ik neem even een risicootje, ga gewoon voor Nederland. Ja, dat had ik echt nooit van jou verwacht. Nee. Ik vind het wel leuk. Nou, voor mijn outfit heb ik gekozen voor een super lange maxi jurk. Leek me wel heel erg makkelijk voor de outfit eigenlijk. Ja. Maar ook heel erg chill en ik vond dit pantenprintje gewoon heel erg leuk. Deze was €6,95 en je krijgt er zo'n bandje bij, dan kan je hem lekker zo strikken en er zit een elastiek hierin. En ik heb trouwens ook nog een ander leuk ideetje voor deze jurk. Dat wil ik eigenlijk ook nog heel vaak aan je laten zien. Oké. Okay. Moment. Oh! Tadaa! Ja, nu is het, hoe heb je dat gedaan dan? Leuk hè? Omdat het dus zo'n heel dun stretchy stofje is, heb ik gewoon de onderkant van het stofje in het stukje elastiek getrokken. En dus dan heb dus je eigenlijk twee jurkjes in één. Twee in één jurkje. Nice. Ja. Zijn je goed? Voelt het niet zitten en zo. Je hebt, hij is gewoon net wat dikker aan de onderkant nu. Dus dat vond ik ook wel heel erg leuk. En ja, aan mijn voeten heb ik dus deze superleuke sandaaltjes. Heel leuk zijn deze, mooi. En die heeft hele leuke steentjes, wat ik wel heel erg mooi in luxe vond lijken. En dan schittert het heel mooi in
de zonnestralen. Deze waren €5,95. Nou, ik ben gegaan voor een behoorlijke sportieve city look. Dus met een zwarte pantalon, een lekker wijd shirtje en zelfs een baseball cap. En deze cap, die is €2,89. Nou, dit shirtje, deze is €2,99. En de pantalon, die kost €6,95. Dus het is een hele andere look dan dat ik normaal zou stylen, maar ik vind het zeker wel heel erg leuk. En ja. We hebben allebei leuke dierentjes. Ja. Nou, de hele look van mij, dus het jurkje en de sandaaltjes, is €12,90. Ja, en deze hele look, de pet, de top en de pantalon, €12,83. Wow! Ja, scheelt heel weinig. Maar we hebben nog twee outfits te gaan, dus die laten we ook even zien. 3, 2, 1. Hey! Dat is wel. I like it. Ik had die bijna gekocht. Ja? Ja. Heel leuk. Lekker vrolijk. Nou, totaal anders dan de eerste look. Ik ben nu echt best wel in een soort van donker lookje. Maar ja, ik vind ze allebei echt super leuk. Ja, heel chill. Lekker vrolijk. Lekker shirtje ook. En ja, ik ben vooral heel erg blij van de rok. Wat? Blij van de rok? Ik word wel heel erg blij van, ja, was niet blij van de rok. Wat ik aan heb is een t-shirt van de mannenafdeling. Deze heb ik ietsje ruimer gekocht, zodat hij een klein beetje wat losser valt, wat meer oversized. En deze was €2,99. En daaronder heb ik een broekje met zakken en een heel leuk panterprintje. En deze was €3,99. Nou, ik ben dus gegaan voor een lekker vrouwelijk en zomerse outfit. De top die kost €4,95 en die heeft hier van die leuke glitterbandjes. En op de achterkant is die gekruist. Oh, dus dat zijn ook allemaal lekkere glitters. En dan is het een rokje. Die heeft roesjes en bloemetjes. En hij zit onwijs comfortabel. Hij is volgens mij ook nog eens dubbellaags. Oh ja. Dus ja, je schijnt sowieso niet door. En die kost ook €4,95. Lekker. Dus het totaal komt van mijn outfit op €9,90. Mijn is €3,99 plus €2,99. Oh my god. €6,98. Jij bent de goedkoopste. Oh. Ja. Mijn outfit is €9,90. Ik dacht echt dat ik de goedkoopste zou hebben. Maar die van Larissa is €6,98. Nice. Maar sowieso echt goed gedaan. Want ik had niet verwacht dat die voor jou ook zo goedkoop zou zijn. Action, hè? Nou, mocht je iets hebben gezien in deze video waarvan je dacht, oh, dat wil ik echt heel graag hebben, dan zou ik zeggen, ga snel naar de Action. Het assortiment dat wisselt ontzettend vaak. Dus het kan zijn dat je dan misgrijpt en dat uitverkocht is. Het kan ook zo zijn dat je dus niet misgrijpt en dat je het wel in handen hebt. En anders weet ik zeker dat ze echt wel iets anders heel erg tofs hebben in het assortiment. Voor ook nog eens hele goede prijzen. En wij zijn ook heel erg benieuwd wat je van onze geshopte items vindt en outfits. Wat is jouw favoriete outfit in deze video? Laat het eventjes weten in de comments. Ja. Nou, vergeet natuurlijk niet om je te abonneren op dit YouTube kanaal. En natuurlijk deze video een duimpje omhoog te geven. En mocht je nou meer van ons willen zien, dan kan je Tara vinden op Instagram via @tarafabon. En mij kan je vinden via @larissafabon. Nou, heel erg bedankt voor het kijken. En tot in de volgende. Doeg!